Die Chicago's beef tussen volers en allemaal in lijkt is spoilers. Zijn je wijs hoe die nummer getolen. Dat bent op een zonne verorde. En mijn sneaker gaat veel in die borden. En mijn naam daar krijg op je gronden. Zo inagenomen kan zijn waar we ballen kan staan samen met zijs op je gronden. Zo is hij heel wijs om loza. Dit mijn naam en ik neem geslatoza. Van die dame met broers als zonas. Dit gaat zijs met die club als je voelt ze. Als ik slat op de plank is mijn broers samen. Brut is mijn vlag bij een volle maan. Kapadino mijn 1 is mijn volle naam. Ik zal alles dalen voor mijn Zuluan. Ik kan alles dalen voor je Zuluan. Ik zal alles dalen. Ik verslaaf in raken. Dus waar komt een groot woord, zal ik terug sloten met een fucking pak aan zijn tas. Dan ga ik op beast mode op in night. Ze moet kijken wat is Abela. 27 years, 27 years. Hij moet zoe van Mandela. Wat ze met zoe van Mandela. Het zei ze met volle honderd. Ze slaat kees op mijn poesa. Dan schreef ze mee met een volle nummer. Een guy zie het die nog stem bij mij niet. Bro meer ze is poison. Maar para vol bij jouw broer zelf. Je speciaal als ze niet pointen. Als klomp weken kon staak ze. Hij zoekt dat hij zo stof zou willen. Je black boss als je toilet. Hij zoekt dat hij zo kak zou willen. Als ik nou moet opblink met die kaas, ik kan een shock op van. En als ik op hier zijn spieren kan, met dat stickers weer voor je stok. Isabella, je bent van boven, ik school, zij zie op site niet. Die kaas die over om steek of friet, hij is volle nummer, maar je lijkt niet. Een vierde kam kan niet zijs met mij.